wetter hier in de Balzerse Veertje bij mij in Haas stier heeg juwet. Wat wil ik maar al dat ruimwetter wat vallen is, dat minder waar van justerjoen, de oude nacht en van de morgen. En hier in Haas voelt zo'n 6570 mm, in Zuid-Bieren maar liefst 100 en het dorp Bakkeveen in het dorp 0 mm van de morgen. Daar is hoe daar nog het nodige bij kwam. Wel, joen en vannacht. Droegwaar, kans op mist, hield vooral van verderop de provincie en de temperaturen zo'n ont 12 of 13 graden. Heegste temperaturen op de eilanden, legere temperaturen in het oosten en het zuidoosten. Ja, de wind nog altijd een zwak of matig op het Versloon, maar vrij krachtig in het kustgebied en die komt nog altijd nu het noordwesten maar het noorden. Dan zetten we terug naar morgen. Morgen wordt een dag met zinnen en bewolking. En die bewolking kon wel eens de oerhoorn hebben. Maar toch ik nog een noppelijke temperatuur, 19 of 20 graden. En de wind die zal morgen matig wezen, of op zijn heegst vrij krachtig en komt wat meer uit westelijke richting mee. Dan zetten we terug naar morgen de nacht. Ja, zat nou lekker droeg met het zo'n zeker spatje ruimvallen kennen in de nacht van sneeuw op sneeuw. En sneeuw nu daar. Een temperatuur die de wijze maakt, ja, wat naaisimmer waar. Er komt later wel wat meer bewolking, maar de zinnen is er ook bij. En de temperaturen zijn 19, 20 graden, misschien wel 21. En dat betekent dus op de meeste plekken een warme dag. En de wind die zal zwak of matig wezen. En die komt dan nog altijd nu die uit zuidwest waai. Ja, ik denk zuidwestelijke richting, zuidwest en west. Zetten we terug naar manje, tiesje en maandje, naaisimmer waar. Manje 20 of 21 graden, tiesje 22 graden en maandje 20 graden. En al deze dagen droeg waar, maar redelijk wat zinnen. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.